Goedenavond, dames en heren. U kijkt weer naar alweer de vierde aflevering van Roeten met Eten. En vanavond heb ik te gast filosoof Khadija Al-Murabit. Kunstenaar, ja, en eigenlijk ook gewoon initiator van het platform State of L3, Antonio José Guzman. Hi, Quinten. Kunstadviseur Bart Krieger. En diversiteitsexpert Carmelita Serkaan. Vanavond gaan we een aantal dingen doornemen. En oh ja, voordat we verder doorgaan. Bart heeft ook een boek geschreven. 50 Surinaamse kunstschatten. Ik zou zeggen, check het boek. Zit er van alles en nog wat in. En het werd gepresenteerd laatst in de tentoonstelling van Sascha Dees. Genaamd Het Huis, Thuis, Huis, Thee. Ja, en op de Dag van Duizend Culturen werd mijn boek gepresenteerd. Terwijl zij een tentoonstelling heeft gemaakt voor CBK Zuidoost. En Antonia zit in die tentoonstelling. Ja. Dus dat is ook wel mooi. Maar nu we het hebben over diversiteit thuis, we moeten het ook hebben over diversiteit in bedrijven. En er was een paar dagen geleden was de Nacht van Journalistiek. En toen was Wilma Haan aanwezig. En Wilma Haan is de chef nieuws van Het Parool, de Amsterdamse Stadskrant. En volgens de journalist die daar aanwezig was, die een reflectie erover heeft geschreven, heeft Wilma gezegd dat diversiteit voor haar niet belangrijk was. En dat het eigenlijk gaat om vakmanschap en zorgen dat je als vakman of journalist in een ander kan verplaatsen. Nou, inmiddels is het artikel aangepast, want ze zou verkeerd geciteerd zijn. Ze heeft mij ook een bericht gestuurd op Twitter, want ik had ook een paar dingen gezegd van hé, dat is een beetje raar, weet je, je zit in een stad, 177 nationaliteiten, hoezo geen diversiteit? Nou, het blijkt, ze is verkeerd geciteerd. En zij vindt het ook belangrijk als de rest van ons om diversiteit te hebben. Oh, ik kan weer ademhalen. Ja. Ja. Maar wat heeft ze dan precies gezegd? Ze heeft het in het bericht dat ze namelijk gestuurd heeft, staat het niet in. En ook online heeft ze niet precies gezegd wat ze heeft gezegd. Nee, geloof dat het was een soort quote van, ik vind diversiteit niet belangrijk, alles draait om vakmanschap. En op zich is het wel een vaak gehoorde kreet. Dus ik kan me voorstellen dat ze het gezegd heeft, hoewel ze het ontkent. Want het opmerkelijke is dat men vakmanschap niet koppelt aan diversiteit. Ze zien het als twee verschillende dingen. Mm-hmm. Terwijl ik vind dat je als vakman, als journalistieke professional in de Nederlandse samenleving wel over een aantal competenties moet beschikken, of je nou wit bent of zwart, het maakt niet uit. En daarnaast heb je natuurlijk ook de diversiteit op de werkvloer, dus zodat je in een diverse omgeving ook andere discussies voert en tot andere onderwerpen komt. Dus ik vond wat ze zei, dat was echt, ik zal maar zeggen, de conservatieve gedachte, dit is onze redactie, zo ziet het eruit. Wij weten wat belangrijk is, wij weten de bronnen en wij weten de verhalen. Ja, maar ze ziet dus niet de verhalen die ze niet vertelt. Ja. En dus ze kan moeilijk zien wat ze mist, als het ware. Ja. Dat sluit ik me wel bij aan. Mm-hmm. En dat gaat zelfs nog verder. Ik zelf ben voorzitter geweest van Amsterdam United, dat is een studentenplatform aan de UvA. Die diversiteit, superdiversiteit zelfs, wilde promoten en bewerkstelligen. En uit verschillende wetenschappelijke onderzoeken, bijvoorbeeld van Harvard, is gebleken dat je diversiteit nodig hebt om nieuwere ideeën, betere ideeën te genereren, om ook zelfs economisch gezien veel meer winst te maken. Ja. Afgezien van de winst is het gewoon heel erg belangrijk dat je en expertise in huis hebt, maar niet alleen dat. Want diversiteit betekent niet alleen etnische diversiteit. Nee, precies. Diversiteit betekent ook genderdiversiteit, politieke voorkeur, religieuze overtuiging of juist niet. Ja. Nog een breder begrip dan dat. Ja. Ja. Dus ik denk dat als dat de standaard ideeën zijn binnen zo'n redactie, die niet meegaat met de tijd waarin een globaliserende wereld toch echt een centrale plaats krijgt, dan zullen zij daar wel de nadelige effecten aan ondervinden. Ja. Ik denk dat je het uiteindelijk niet redt dan inderdaad, omdat je niet aansluit op de belevingswereld van de jeugd en jongeren. En op gewoon de bevolking, de mensen die er zijn. Precies. Je klanten, zeg maar. Ik heb een blauwe maandag, zo 11 jaar geleden, bij het Parool gewerkt ook. Dus ik weet ook hoe het daar binnen was. En er hoefde maar een zweem van
waren nog autochtonen en allochtonen in die tijd. Van iets met allochtonen te zijn en dan werd ik erop afgestuurd. Mm. He, dus heel Zuidoost, alles wat daar gebeurde, daar werd ik op afgestuurd. Aan de ene kant dacht ik van ja, waarom? He, want ik heb een Surinaamse vader en een Nederlandse moeder. Betekent dat dat ik iets meer snap dan de ander daarvan? Maar onderhand werd ik wel een expert op dat gebied, omdat ik een ervaringsdeskundige, al die dingen ging ik af. En ik zal ook nooit vergeten dat ik werd afgestuurd op Black Magic Woman Festival van Zuidoost. En is in Kofalius te organiseren dat voor Kraten. Ja. Nu is dat bij mijn parktheater. En nou ja, ik heb gewoon genoten van de avond en van het programma. En ik kon vertellen in het verslag wat ik daarvoor schreef voor de krant, dat de Black Magic Women veel breder zich moesten oriënteren, omdat eigenlijk alleen de Surinaamse vrouw werd bediend. Mm. En dat zag ik. Yeah. Ik weet wie het zijn, ik weet hoe ze zich kleden, hoe ze praten. En toen heeft Ernestine me nog een compliment gegeven daarover. En ik denk dat het daarom gaat. Het gaat om die nuances die je kan leggen. Doordat je inside kennis hebt van andere culturen. Ja, ja. En als je de hele tijd aan het vechten bent om te begrijpen wat überhaupt gaande is. Ja. Ja. Hoe kan je er dan juist over communiceren? Een van de interessantste dingen die ik nu ook vind is dat er is een hele grote Spaanstalige gemeenschap in Amsterdam. Maar ik zie daar nooit wat van terugkomen in Parool. Weet jij er ook meer van? Nee, omdat ik heb eigenlijk niet zoveel te maken met de Spaanse community. Alleen als ik naar een muziekfest ben. Mm-hmm. Maar ik zelf, voor mij, na 20 jaar in Nederland, dat doet me nog heel veel verdriet. Als ik naar Criterion ben voor een film. NWA vorige week. Mm. En daar was ik de enige zwarte persoon in de hele Criterion. Mm. Ja. En dan denk ik, jeetje, is het de toekomst voor Luke, voor mijn kind? Mm. Moet ik hier blijven wonen? Dat doet mij heel veel verdriet. En ik weet dat dit soort bedrijven hebben een soort democratie-idee. Dat is de idee van de hele overheid, van de hele Nederlandse koninkrijk. De idee van, dat is een democratie. Dus mensen worden genomen niet in de basis van kleur of gender of religie. Maar zo is het. Het is bijna zo'n secret agenda. Ja, ik weet niet dat zo is. Dat is een beetje... Geen complot theorie is, maar is het bijna zo'n silent agenda. Zo is een silent agreement. Ja. Nou ja, ik weet niet of. Weet je wat in Nederland is? Men gaat heel erg op intenties. Als ik zeg dat ik tegen discriminatie ben, of als ik zeg dat ik diversiteit wil, dan ben ik er. Maar dat je er iets voor moet doen en dat daar ook ervaring in is en deskundigheid, dat telt niet. Want degene die dus niet instromen, ik zal maar zeggen of het de vrouwen zijn of de gekleurde mensen, die zeggen van ja, je kan wel dingen roepen, maar ik zie het niet. Dus wat is je woord waard? Dus dat is een soort van continu misverstand waarbij je moet zeggen van nou, ik twijfel niet, althans ik ga daar vaak niet in. Ik twijfel niet aan je intenties, precies. Prima, maar hoe zullen we het nu aan gaan pakken? Zodat je dan ook echt tot hele concrete dingen komt. Want je moet naar die volgende stap gaan. Ja, precies. Want ik denk dat dat dan ook is. Dan gaat het hele, die hele nacht van journalistiek over diversiteit. Mm-hmm. En ik vroeg me af hoeveel van de mensen die daar spraken waren ook echt gewoon divers. Waren niet allemaal maar hoogopgeleid, Westers-Europees. Hoe zit dat dan? Nou, maar hoe gaat dat gebeuren? We gaan elkaar pushen. Ik denk dat nog steeds, ik denk dat wat je doet hier is een soort van jij maakt een soort van autonoom iets. Ja. Vanaf je achtergrond aan jouw leven in Amsterdam en in Nederland. En ik denk dat is heel belangrijk voor mensen hier of meer autonomie creëren. Zoals veel Afrikaanse bedrijven in de stad Oost. Maar het probleem met de Afrikaanse bedrijven in de stad Oost, dat ze ook integreren niet. Dus er moet meer autonomie komen van mensen van andere achtergrond. En zijn eigen businesszaken en meer entrepreneurs, jonge entrepreneurs. En dan vanaf daar putchen. Ja. Heel hard putchen. En die overheid, dat de overheid zegt, oh wauw, dit moet gebeuren. Mm-hmm. Maar ik denk, Ik weet niet of het pushen is. Ik denk dat, hè, zoals Phoenix, de radiozender, dat is helemaal niet pushen. Dat is gewoon een flavor toevoegen die er nog niet is. Mm-hmm. En gewoon lekker rustig bouwen, zou ik zeggen. Ze waren bijna wegbezuinigd. Ja. Toen moesten Toen moesten Wel even iemand pushen. Het is nou eenmaal zo dat je in een systeem zit. En toen ze kwamen, ik bedoel, daar heb ik toen ook nog strijd voor of tegen gevoerd, dus me ook hoogst kwalijk genomen. Phoenix is ontstaan ten koste van een heleboel eigen media van
etnische groepen. Ja, ja, ja. Dus al het geld wat er was, dat ging naar het ene initiatief, ja, geleid door weinig diverse ploeg. Ja. Dus het was ook allemaal politiek. Mm. En de rest, er zijn nog van die etnische media, ook in Amsterdam, die via Salto uit zijn, die het overleefd hebben. Maar in die tijd is er een heleboel kapot gegaan. Ja, ja. En dan op zich is het fijn dat dat geluid er nu is. En dat ervoor gevochten is dat ze binnen de publieke omroep kwamen. Maar dus dat wat jij zegt, van dat, want ik ben ook altijd voor, weet je, empowerment. En ik denk ook dat het heel erg belangrijk is wat jij doet om een eigen geluid te vinden. En om van daaruit sterker te worden. En zo is het vaker gegaan. Op een gegeven moment gaan ze je vragen, dan willen ze je hebben. Dat is die randvoorwaarden. Nou, laat me het zo zeggen, het wordt je erg moeilijk gemaakt. Mm. Zeker als het gaat in de media hier. Het wordt toch gezien als een bedreiging. Terwijl ik was toen naar Canada geweest, ook op studiereis, dan zeggen ze van nou, je moet je achtergrond, waarderen om een goede Canadees te zijn. Dus als er in een stad, stel je zegt bijvoorbeeld, er zijn nu veel Spaanstaligen, dan gaat de gemeente op zoek, die zegt van nou, we zijn boven een bepaalde grens. Zijn er mensen die media willen maken? En dus ze worden eigenlijk als het ware opgetrobbeld om iets cultureels te doen voor hun eigen groep. Omdat ze zeggen van als je jezelf waardeert, dan word je ook veel meer, veel positiever. Dat is wel wat ik heel erg mis hier in Nederland. Kijk, als je naar Canada gaat of Amerika, dan ben je gewoon Canadees. Ja. Of je bent gewoon Amerikaan. Nou, in Amerika nu met over, weet je, die Ben Carson zei, als je moslim bent, dan mag je geen president worden. Ja. Zo divers. Ja. Maar dat is islamofobie, dat krijgen we een hele speciale behandeling. Hè? Ja. Maar als je kijkt naar mainstream, we're all Americans bijvoorbeeld. Hier in Nederland, ook al heb je een Nederlandse nationaliteit. Ben je hier geboren, spreek je de taal nog beter dan door Nederlander. Ik heb een hekel aan dat woord, maar omwille van het, de communicatie moeten we het soms gebruiken. Word je nog steeds niet gezien als zijnde van oké, dan ben je Nederlands. Alleen als je een voordeel behaalt, bijvoorbeeld weer een gouden medaille of zo, dan ineens ben je Nederlands of iets. En dat is wel heel erg jammer. Wat ik ook jammer vind, is waar je mee op moet passen, is dat je niet een soort van token wordt. Ja. Dat je als enige in een organisatie bent met een bepaalde achtergrond. En dat je dan, want er zijn verschillende narratieven, er zijn verschillende verhalen, verschillende ervaringen. Dus diversiteit betekent ook gewoon dat je meerdere diverse mensen nodig hebt. En niet één divers persoon en dan zegt van, goh, kijk, we hebben er één. Nee, want dan word je ook weer een seur. En dan moet een gezamenlijke beweging zijn en een idee. Ja, en ook nog eens lichtpuntjes. Daarmee bedoel ik, als ik al kijk naar de academische wereld, de universiteiten. Je hebt mensen nodig die al daar zitten op bepaalde plekken, die welwillend zijn. En dat is iets wat heel erg belangrijk is, dat je het samen doet en anders blijf je vechten tegen de bierkaai. Een van de dingen die wel is gelukt hier in Amsterdam dan, is tweetalig onderwijs invoeren. En er wordt 2 miljoen nu uitgetrokken om dat in te zetten. En toen ik dat las, dacht ik van hé, dat is geweldig. Maar toen ging ik een beetje beter kijken van oké, wat zijn nou die twee talen? En toen dacht ik maar oké, wacht, sluit het wel aan. Want als we het hebben als... Oké, wacht even, jullie knikken en je zegt ook ja, Carmelita, wat? Ik had inderdaad gelezen, dus van dat het gaat om Engels en Nederlands toch gewoon. Ja. Ja, waarom ik knik? Kijk, het is op zich een goed initiatief hoor. Nou nee, laat me eerlijk zeggen, ik weet niet of het veel zodanig zit. Als ik kijk naar mijn kinderen, ik heb ook kleinkinderen al, die pikken het Engels op een andere manier op. En dan gaan ze naar school en dan krijgen ze een juffrouw, die je herkent die woorden bijna niet als Engels. Want al die juffen en meesters, die mogen dan ook Engels geven. Ja. Dus het zijn geen native speakers. Ah, okay. En de vraag is of ze goed Engels leren. Dat vraag ik me af. Ik weet ook niet van... Dat was wel een kritiekpunt wat stond in dat artikel. Ja. Maar ik moet wel zeggen dat ik het daar niet mee eens ben. Nee. Want uit wetenschappelijk onderzoek nogmaals... naar tweetaligheid is gebleken dat tweetaligheid, als je dat kleuters bijvoorbeeld aanleert, dan maakt het niet veel uit wat voor taal het is, dat het cognitieve voordelen met zich meebrengt. Mits je het goed leert.
Dus daarom zeggen ze, een kind kan beter eerst één taal, in ieder geval één taal goed hebben, dan twee talen krakkemikken. Nee, je kan meerdere talen aan een kind leren. Ja, maar houdt voor twee talen. Ja. Ja, maar wel. Het zijn cognitief maakt dat niet veel uit. Het is zo dat het kind, het heeft veel voordeel voor de hersenen. Mm-hmm. Bijvoorbeeld dat het kind ook gewoon heel IQ gaat omhoog. De connecties. De connecties zijn beter, betere gezichtsherkenning, et cetera. Nog meer voordelen die ik... nu, want er was laatst nog een onderzoek naar een promotieonderzoek van de Universiteit van Gent. Mm-hmm. Eva Ewald heet degene die dat onderzoek heeft gedaan. Mm-hmm. En daaruit blijkt ook dat zelfs Alzheimer, een ziekte die dementie tot gevolg heeft, dat 4 tot 5 jaar later zijn intrede doet wanneer je tweetalig bent. Mm-hmm. Dus ja. Ze moeten wel de taal goed leren, ja, daar gaan maar we ik om. Denk dat het wel goed is dat kinderen meerdere talen leren. Brengt, ja. Nu hebben ze door dat cognitief heel erg voordelig is. Waar ik wel een probleem mee heb, zijn de OALT-lessen van vroeger. Huh? Dat, je, dat waren, daar heb ik onderwijs nog meegemaakt. Onderwijs in eigen taling. Ja. Ja. Dat je bijvoorbeeld, kijk, ik ben Berbers, ik spreek wel Arabisch, want het is niet mijn moedertaal. Nee. En dan werd ik uit de kleuterklas geplukt. Kind begrijpt niet wat er gebeurt. Je denkt, heb ik iets verkeerds gedaan? Ja. En dan werd mij Arabisch aangeleerd. Ja. Wat mij niet geheel onbekend voorkwam. Nee. Want ik bedoel, ik ben Marokkaans, dus dat krijg je ook wel voor een deel mee. Maar ik ben gewoon Berbers, ik ben Emmerzer. Ja. Dat was dus niet oké. Okay. Dat vind ik dus niet oké. Okay. En het kritiekpunt is ook van welke talen leer je die kinderen aan? Ja. Want zouden we dan bijvoorbeeld kinderen ook Surinaams? Zo'n tongen nog? Ik had mijn kinderen aangemeld voor Arabisch, want je mocht aankruisen. Ik denk van, nou ja, die Marokkaanse kindertjes bij ons op de school waren ook allemaal Berbers. Moesten ook aan het begin beginnen. Ik denk van, nou wauw, als ze Arabisch kunnen leren, dan is het mooi. Ja. Maar dat mocht niet, omdat wij niet Marokkaans waren. En dat is zonde. Denk ik, als je dat wil als ouder voor je kind, dat is mooi om het kind een tweede taal aan te leren. Ja. Maar bij ons heeft dat gewoon ook... Ik ging zeggen dat. Ik dacht juist van... Leer een taal goed, maar er zijn zoveel meer talen. Er zijn lichaamstalen, er zijn creatieve talen, er zijn kunsttalen. Ja. Ik dacht van juist, stop daar dan juist meer geld in. Die hele cultuureducatie is, die is zo wegbezuinigd de laatste jaren op die scholen. En ik denk dat het juist heel belangrijk is om dat publiek jong te kweken. En dat te laten begrijpen, juist voor die cognitieve... ontwikkeling. Ga gewoon lekker met ze schilderen en doen. Dus ik draai het eigenlijk helemaal om natuurlijk. Ook preken voor eigen parochie. Ik bedoel, kunst en cultuur vind ik heel belangrijk. Maar dan krijg je veel meer allround onderwijs, heb ik het idee. Ik heb altijd een probleem gehad met het educatiesysteem. Niet alleen hier, maar overal. Ik denk dat wat best wel belangrijk op school is muziek. Sport, kunst, daar zit. Zelfs boeken komen daarna vierde. Ja. Kunst, muziek en sport, dat is echt de meest belangrijke voor de ontwikkeling van een persoon. Ja. Vanaf daar gaan alle ontwikkelen. Ja. Alle beterschap op school en math. Zou het en moeten zijn. Ja. Hè, dan combinatie van. Combinatie. Want ik denk ook als het allemaal puur cognitief gericht is, dan zijn er bepaalde kinderen die altijd eruit vallen. Terwijl sommigen die krijgen juist, als ze met kunst en cultuur bezig zijn, of met sport, krijgen ze weer het zelfvertrouwen en dan gaat de cognitie ook weer. Ja, precies. Als het alleen maar op leren is, dan kunnen alleen maar degenen die goed kunnen stampen. Ja. Ik denk ook dat het ligt aan de mentaliteit van hoe denken wij over hoe kinderen zouden moeten leren. En daar is ook heel veel in ontdekt aan onderzoek, dat kinderen... Dat je een growth mindset moet hebben in plaats van een fixed mindset. Betekende dat je echt alles kan leren. Dat je kinderen dat ook mee moet geven. En niet zeggen van nou, jij bent gewoon niet goed in wiskunde. Ja, dat is vreselijk. Hè? Nee, want dan, dat is fixed mindset. Ja. Dan heb je al dat het kind gewoon blokkeert daarin. Je moet het kind meegeven van nou, je bent goed op weg. Ja. Ja. Weet je, bent er nog niet. Maar falen is ook niet echt een probleem. Want daar bouw je gewoon op voor. Ja. Veel mensen hebben wel niet bijvoorbeeld een angst voor wiskunde. Zoals op volwassen leeftijd. En als ik dan verder vraag, nou oké, hoe waren je ervaringen als kind? En ze vertellen, ja, de docent en de manier hoe. En dan denk ik, dat ligt het dan. Ja, en ook, ik word altijd zo verdrietig als ze dan thuis schilderen en doen ze van alles. En dan gaan ze naar groep 1.
En dan, zegt, en dan, dan krijg je van die voorbedrukte kleurplaatjes. Ja. En dan hangen ze het op en dan denk je van, oh, dat is van, oh, zegt die juffrouw, kijk eens hoe mooi ze hebben gekleurd. Nee. Je leert iets af. Ja, ja, precies. Daar ging ja. ik vroeger altijd met verf en voeten en handen. Ja. Ik bedoel, ik ben ja. misschien nog van de wat oudere generatie ja. van mijn. Weet je, maar gewoon met handen, verf. Ja. En maar in those days heel veel kunstenaars die interventie deed op scholen. Precies. Mm-hmm. Dat was een beetje de sociale taart van Nederland. Ja. Weet je, dit was echt de goed, soort goed, de goed ja. Nederland. Ja. De tijd van de Hollanditis. Ja. Begin jaren 80. Ja. Dat was de kernwapens. Echt, ja, dat was echt andere tijden. De kunstenaars doen dat niet meer. Ja. Dat, als geen subsidie is, dat gebeurt niet. Ja. Dat zijn sommige scholen in Zuidoost. We hebben een paar projecten gedaan met Augustinus College en OSW. Oh. En daar ging ook vrij kunst en vrij. Maar de jongens zijn al ouder. Ze komen bij ons met 14 en 15. Ik denk, er moet gewoon een groep 6, groep 5 gebeuren. Mm-hmm. Dat een soort of interventie ja. op school. Ja. Anders is gewoon te laat. Ja, ze zijn nu dat basispakket, zijn ze een pilot aan het starten. Hè? Dus dat komt weer terug. Daar heeft Kerels voor gezorgd voor Amsterdam. En muziek. Hebben ze gelijk gepakt. Daar kan ik ook nog wel iets over vertellen. En nu proberen ze handen en voeten te geven aan het element beeldend. Erfgoed is nog helemaal niet aangeraakt. Maar erfgoed juist zo belangrijk ja, is voor die diversiteit en die banden te smeden. Mm-hmm. Dat is zo jammer, maar goed. Weet je, het is zich nu aan het ontwikkelen. CBK Zuidoost gaat een pilot starten. Briljant. Ik hou de vinger aan de pols, want het lijkt me heel spannend. Ja, ja, zeker ook als erfgoed. Ook een beetje erin pushen. Ja, dat gaan zij dan niet doen. Hè. Dat zijn natuurlijk wel een kunstinstelling, maar daar zou Imagine IC misschien een rol in kunnen spelen. Ja, het Rijksmuseum. Ja. Ja, het Rijksmuseum loopt de hele tijd de stand hoe belangrijk zijn in de stad. Dus. Maar waar zijn ze dan? Op alle genres. Ja, bedrijvigheid. Hè. Bedrijvigheid. Eén persoon die het ook over bedrijvigheid heeft gehad. En nog steeds over heeft, is de Belgisch Congolese muzikant Balogi. Kennen jullie hem? Ik ken hem tot nu toe niet. Hij is een beetje een volger van die andere mix muzikant die. Welke andere? Die iedereen kent. Die heeft Stromae. Ja, prachtig. Hij is een beetje een volger van Stromae. Ja. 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 Hij deed me er ook aan denken. Ja, ja. Absoluut. Ja. Ja, dus die clip was geweldig. Ja, ik zag motoren en ik was motorrijder. Ik ben er helemaal vrolijk van. Je auto hier is van jou. Nee, helaas niet. Maar dit is minder zacht dan Stromae. Hij is gewoon groot. Hard. Hij is heel hard. Mm-hmm. Ja, laat me denken aan de 50 Cent van mij op een sociaal manier. Op een sociaal soort of politiek. Engageer, meer intellectueel soort of gedachten achter de muziek. Precies. Laten we een stukje kijken. Sur le petit vous et la façade nord, même les nuages qui sont menaçants, optimisme vigilant, et j'oublie quand je crête de l'ordre de la société. Yeah, la sueur sang, le sang pâle et minéral. Gruwelijk. Goeie clip, hè? Het is gruwelijk. Het is echt ongelofelijk. Qua styling, de sound, alles klopt. En zijn teksten. Ja. Dan denk je ook van, wauw. Ja. Het is heel gestileerd, ook hem ook. De manier van raap ook. Ja. Zo'n dichter. Ja. Ja. Nou, ik zag het en ik dacht van, dit lijkt me wel iets wat eigenlijk ook gewoon bij De Wereld Draait Door moet komen. Maar daar komt hij niet. Dus daarom bespreken wij het. Ja. Dat is ook een voordeel. Voor de wereldrijder bellen. Misschien kost het veel. Nee, joh, de wereldrijder krijgt geen geld om op te treden. Nee. Maar het mooie van zijn clip is tegelijkertijd ook dat het heel veel praat over die relatie tussen bedrijvigheid, tussen Congo, tussen België. En ik vind het ook mooi, want hij komt dan uit België, maar hij wil het verhaal over zijn achtergrond vertellen. Mm-hmm. En ik vind dat zo'n belangrijk. We hebben het net al wel erfgoed gehad. Weet je, dit is dan ook erfgoed. Ja. En het afrofuturistische. Ja, dat is ook. Ik denk dat het ook veel jongeren aan zal spreken. Ja, ik
Ik vind het best wel, ja, wat Congo en België, de relatie is best wel een heftige. Ja. Pijnlijk. Ja, Leopold was. En, ja. En ik denk dat hij dat heel goed weergeeft ook. Want dat heeft aan de ene kant ook wel iets droevigs. Maar ook hoopvols tegelijk. Ja. Tenminste, dat is wat ik eruit. Het gevoel wat ik kreeg. Ja. En dat voel je, dat hoor je. En dat zie je ook. Ook hoe ze zich kleden, hè? Dat is de dandy, de chauffeur. De chauffeur. Dat is eigenlijk, dat is eigenlijk net als dat hele bekende schilderij van Nola Hatterman. Ja. Van, hè? Man op het terras. En die zit hier. Die zit hier, maar het Stedelijk Museum. Ja, de poster hangt hier. Het poster hangt, en het werk is het Stedelijk Museum. Het is zo, ja. Want ze wilde lijken op de Belgische koning, hè? Ze wilde. Is dat chauffeur? Nee, toch? Nee, nou, maar dat zegt hij ook, hè, in een interview, dat hij dat ze juist zich wilde ontworstelen aan die achtergrond. Dus juist gingen spiegelen, de kolonisator, om daar maar te komen. Ik doe me ook denken aan mijn vader, die was ook zo'n dandy, weet je wel, met een hoed. Je hebt een bepaalde generatie Surinamers, maar heel netjes, en alles netjes. Vooral die schoenen. Jasje, schoenen. Gewoon poetsen. Ja. Maar dat is zo te roeren, dat soort of dandy. Is zo erg van deze tijd. Ja. Die is zo van deze tijd. Een soort of vintage. Ja. Maar het heeft wel zijn oorsprong in het Westen, want het is Westerse klederdracht. Mijn vader had wel een Djellaba, maar die was 2 keer per jaar dat hij hem uit de kast haalde. Voor de rest ging hij in Westerse kleding, maken en pakken. Nee, het is echt een soort van inburgering. Ja. Ja. Het is van om ergens te komen. Moet je de taal spreken? Moet je er zo uitzien als zij? Ja. En dan kan je erbij horen. Dus het is iets hoopvols, maar het heeft ook iets heel triest. Maar ook een wisselwerking, denk ik. Ja. Want je merkt ook dat juist de roots, de mode, de kunst van de roots, dat die ook in het Westen van invloed is. Ja. Dat je heel veel, dat wel, ja. De straattaal, straatmode. Ja. En heel erg over en weer een soort van kruisbestuiving krijg je. Mm-hmm. Ik vind dat ook wel heel mooi. Ja. Dat jongeren, kijk, vroeger toen ik jong was, schaamde ik me er wel eens voor als ik dan opgehaald werd van school. Want dan kwamen mijn ouders in. Maar mijn vader liep er dan pak bij me, maar mijn moeder had gewoon een Djellaba aan. Ja. Als je jong bent, snap je dat nog niet. Nee. En dan schaam je ervoor, het is anders. En dan word je ouder. En dat vind ik ook heel mooi van de clip. Is dat hij ook wel zijn cultuur laat zien. Mm-hmm. En die combinatie. Weet je. Dat je op een gegeven moment word je ouder. En dan ga je voorbij aan dat schaamtegevoel. En dan ga je snappen. En dan word je trots. En dan denk je. Ja nee. Dit is toch wel iets wat bij mij hoort. Mm-hmm. Dat vind ik ook wel heel mooi. Ja. Precies. Het soort van reclaimen. Wat niet bij jou zou moeten zijn. Of wat niet modern is. En tegelijkertijd ook geven. Wacht even. Het zit parallel aan elkaar. Ja. Het is niet de een volgt de ander op. Het is allemaal tegelijkertijd gaan. En sterker nog, eigenlijk alles waar je voor schaamt vroeger, dat zijn je krachten nu. Ja. Weet je, als je het maar ontdekt en hoe snel je het ontdekt, hoe krachten je eruit uit de hoek komt. Maakt het tot wie je bent. Ja, maar dat kleding draait ook je identiteit ook. Ik merk dat in Amerika ook. dat je ziet dat mensen draaien zijn identiteit. Je ziet dat in Brooklyn dat jongens dat een achtergrond die opeens in dat soort van hoekje van de hipster is, een cultuur zijn, opeens ze vluchten zijn arm achtergrond om een soort of middelklas achtergrond om een middelklas mensen in zijn netwerk te creëren. Mm-hmm. Het is een beetje zoals in India mensen van de untouchables opeens worden ze islamieten, omdat daar hebben ze niks mee te maken met de kast. Mm-hmm. Ja. En dat dus, ik zie ook kleding in de westerse cultuur, dat op element om te vluchten en dat soort gehoren, een soort of middelklas, en vanaf daar je netwerk te verbinden aan andere groepen. En dat is echt bijzonder, denk ik, van hoe kleding wordt nou gebruikt van groepen zoals dit. En er zijn ook andere jongens uit Congo, die woont in Engeland, die heet Art Come First. Dus een soort of collectief van 2 jongens uit Afrika, die nou zijn de darlings van de art, van de kunst, van de modewereld. Ja. En ze gebruiken een soort of vintage en ze soort van appropriëren dat identiteit in zo intens manier. En dat opeens, ze zijn echt eigenlijk meer westers eigenlijk, datzelfde westers. Ze hebben zo'n meer westerse esthetiek dan de westerse maatschappij. Dat is qua meer sportief eigenlijk. Ja. Daar vind ik echt bijzonder. Dat staat ook een element van empowerment. Ja, dat komt ook door die blik van buiten naar binnen. Hè? Als je eenmaal
als je dat doet, dan weet je veel meer wat er speelt tot in de finesses. Precies. Dan als je er gewoon bent en het is een gegeven. Precies. Want dan heb je in feite heb je een studie gedaan en ja, boom, dan weet je waar het om gaat. En dan kan je zelf een kern zijn van iets, van een trend, ja, van een beweging. Ja. En dan komen we op het laatste onderwerp van vandaag. En dat is die kunstenaar die in Saudi-Arabië op dit moment een tentoonstellingsruimte heeft geopend voor moderne kunst. Ja. Waarbij die ook zo'n punt aangeeft van wacht even, oké, hoe stappen we uit dat groepsdenken, hoe ontwikkelen onze menselijkheid? Mm-hmm. Ik vond, hij zei zo'n zin van I want them to develop humanity or their humanity. En toen dacht ik van wauw, het is zo'n mooi gegeven. Ja, het is een nobel streven. Ja. Maar ik denk dat er wel meer aan de hand is als je het hebt over. Want ik las dat het ging om jongeren die dan radicaliseren richting de jihad. Ik denk dat dat niet alleen maar ligt aan dat ze hun humanity verloren zijn per se of iets moeten hebben waar ze zich mee bezig kunnen houden, maar dat er gewoon ook een probleem is wat daar in het Midden-Oosten gecreëerd wordt, deels ook hier in het Westen. Ja. Zoals waar komen de wapens vandaan die daar terechtkomen? Mm. Nederland staat in de top 10 van wapenexporteurs en op de vijfde plek zelfs volgens mij. Ja. Boven Nederland zit de Verenigde Staten. Ja. Nederland is zo'n landje. Ik vind dat een heel mooi streven, maar ik denk niet dat het de oplossing is of de enige oplossing. Ik denk dat het een wisselwerking moet zijn. Ja. Dus, het was me niet duidelijk of hij of die jongeren al geradicaliseerd waren of niet. Maar ik denk dat het hoe dan ook goed is voor een samenleving als er een soort artistieke culturele vrijplaats is. Ja. Waar je kan praten en ik vond het belangrijk om te lezen dat hij zei, het is niet alleen om aan kunst te doen, dus ze kunnen ook aankomen lopen, omdat het niet voor iedereen de meest geschikte of meest natuurlijke, of je hebt het gevoel, ik kan het niet, dus die vorm past niet helemaal bij me. Maar als het ook kan gaan om denken, relaxen, filosoferen, dan kan het gewoon geen kwaad, denk ik dan. Het was ook om de, want je had bepaalde imams en die zeiden bepaalde dingen die leidden tot de jihad en of het radicaliseren. En dat wil hij dan tegengaan met kunst. Dat vind ik wel mooi. Ja, en ik zag ook bij die Nyusha die Prins Klaus prijs had gekregen, op een gegeven moment, die fotografen mochten geen nieuwsfoto's meer maken. Ja. Toen zei ze van nou, dan ga ik kunstfoto's maken. Dus ze waren kunstzinnige foto's, maar daarin kon ze de boodschap nog steeds. Dus dat is ook een soort uitweg om toch kritisch te kunnen zijn. Saudi-Arabië is een heel interessante plek qua kunst. Daar gebeurt zoveel. Op dit moment, hè? Ja, daar is hier een klein museum van een collector, die heeft een museum, dus zo klein dat is er ruimte. En die heeft het Greenbok Museum. En dat is echt wel een lijstverplein. En dat is gewoon een kleine studio. En hij noemt het museum, maar het is bijna zo'n galerie. En hij is een collector die heeft alleen werk van mensen uit kunst in Saudi-Arabië. En die werk, je moet gewoon een keer daar komen en een afspraak maken. En het is echt zo ongelofelijk. Wauw. De werk van Saudi's. Ja. Is zo sterk, zo politiek. En maar dat mag dus daar, kinderen. Ik weet niet op welke manier, op welke vorm. Dat is altijd, ik denk dat ze altijd gewoon, dat staat een grens. En ze gaan altijd door. Nou, deze kunstenaar toevallig is wel iemand die grensverleggend is. Want hij heeft ook met zijn kunst kritiek geleverd ook op het beleid binnen Saudi-Arabië. En bepaalde maatschappelijke, bepaalde relaties, gender of bepaalde maatschappelijke zaken. Bijvoorbeeld vrouwen mogen daar niet een auto rijden en daar heeft hij ook wel iets mee gedaan. Dus ik denk, maar dat je wel, ik weet niet, ik denk dat je wel moet oppassen in Saudi-Arabië, heb ik het idee. Dat er wel heel veel mogelijk is. Maar wat ik wel mooi vind is dat hij het vanuit de filosofie of de kunstfilosofie heb je bijvoorbeeld Braunbusser, die heeft dat over horizonversmelting. Dat wanneer je naar een schilderij kijkt of naar een kunstobject, dat je jouw wereld samensmelt met de wereld die je op dat moment daar, of wat je eruit kan halen. En ik denk dat hij dat heel goed kan, met wat hij wil doen met die jongeren. Cognitief. Ja, precies. Interessant. Guys, ik wil jullie bedanken. Het is een heel prettig vol gesprek geweest. We zijn alle kanten op gegaan.
van diversiteit naar tweetaligheid, naar denken van in welke taal communiceren we nu. Want hoeveel talen zijn hier eigenlijk aan tafel? Hoeveel talen kan jij spreken? Oh, Portugees, Spaans, Engels en Nederland. Ja. Jij? 2,5. Saranatongo, Nederlands en Engels? Ja, je hebt ook actief en passief taal. Kijk, ik bedoel, op vakantie red ik me overal. Ja. Maar dan gaan de handen en voeten gaan ook mee. Dus in feite... Lichaamstaal. Maar dat is wat ik bedoel, hè. Dus niet alles wat je spreekt, maar je lichaam. Ja, lichaam. Ja. Hè? Ik doe eigenlijk charades overal, dus ik spreek elke taal in elk land. En jij papiamento? Ja, papiamento. Spaans waarschijnlijk ook. Ja. Of niet? Ja, Spaans. Ik kan het begrijpen. Ja. Het grappige van papiamento, ik kan Spaans, Italiaans en Portugees begrijpen. Ja. En wat taal kan jij ook? Nou, ik heb Spaans gedaan als bijvak, maar dat kan ik vooral begrijpen. En Frans, Duits, op zich ben ik wel talig, maar spreken voel ik me toch het beste in het Nederlands en een beetje in het Engels. En dan, ook in het Nederlands heb ik al het gevoel dat mijn hersenen sneller gaan dan mijn woorden. Gehandicapt. Nou ja. En jij? Even denken, ja, dat zijn er wel een paar. Ik denk een stuk of 6 ongeveer. Wow. Ik heb Nederlands, Engels, Duits, Arabisch, Temezicht, Berbers en Spaans. Zeven, ja, 6. Nou, man, moet die. Hoe noem je dat? Als iemand spreekt meer dan 4 taal, daar is een woord. Meertaligheid? Meertaligheid, volgens mij. Yeah. Geen 2 taal, maar meertaligheid. Yeah. Nee, maar het Engels is een term. Engels is een term voor multilingual? Ja, zo is. Spreek Engels, hoor. Ja. Maar ik moet eerlijk zeggen dat ik me wel het meeste thuis voel in het Nederlands, Engels en Temes echt Berbers. Mm-hmm. En dat is echt het Berbers van het noorden, want je hebt ook nog... Grappig hoe je dat zegt. Het meeste thuis een boem, boem, boem. Ja, het is wel heel breed, hoor. Ja. Ja, mooi. Maar ik denk dat het ook te maken heeft met hoe je als kind... Ik bedoel, je hoeft het niet eens op school te hebben geleerd per se, maar... Als je tv kijkt en als je een kind voor Engelse tekenfilms of Surinaamse tekenfilms, ik weet niet of je dat hebt, of Papiaments, dat je daar ook wel wat klopt. Van leert. Dus zo springen van huis naar thuis, naar het huis, naar het begrijpen van wanneer je uit huis gaat, dat je eigenlijk nooit het huis verlaat. Mm-hmm. Want verlaten is iets achterlaten, maar je neemt het altijd met je mee. Dus wij kijken om ons heen en zien de kunst voor wat het is en spreken de talen, zodat zij meer zijn dan slechts een manier om te communiceren, maar juist een manier om te voelen. En we proberen elkaar te vinden daar in het midden van het huis van Hugo Olijfveld, omdat zijn erfenis en zijn geschiedenis altijd in onze gesprekken meegenomen worden. Ja. Ik wil jullie bedanken. Bedankt. Jij ook. Bedankt. Ja. Wow, zeer bedankt. Heel mooi. Ik wil een kopie van. Digitaal. En dan tot volgende week. En de volgende uitzending wordt een speciale, want het is op mijn verjaardag. Wanneer is je verjaardag?